Cato had haar vader in haar hele leven pas een paar keer eerder horen spelen. Die keren had hij altijd hetzelfde gespeeld en ook nu herkende ze de muziek direct. Ze had het nooit ergens anders gehoord. Ze kende het alleen van haar vaders pianospel. Ze bleef ademloos staan luisteren, terwijl ze haar vader als een trage reus heen en weer zag wiegen op de kruk. Zijn lange, slanke vingers, sierlijk als dansers op de toetsen. Plotseling schrok hij op en de betovering was verbroken. Alsof de toetsen ineens gloeiend heet waren geworden, trok hij zijn handen ervan af.